Hallo, hoe gaat het? Dankie. Ja, ons het gebly in 'n Vogelzangstraat, daar in die 6. En my vriend het almal gebly in die Kente by die flats, bloemeflats en hy. Ons het lieflike tye gehad. Maar toe kom die interference, toe moet ons almal uit. Die government het te kere gehad, toe moet ons almal uit daar so. Daarvoor wat ons vandag in die damsite is vandag. Uit op tijd. Dat is helemaal gauw net te vragen. Kwaai is zo. Sorry te vragen wat ik gedaan heb. En voor oma ook. Ik is sorry voor wat ik gedaan heb, oma. Als ik zo mijn school geweest heb. Dank je wat jullie mij gegeven hebben. Auwe, mijn man, wat is dat? Man. Ja, ik lang las. Ja, lekker man, ik heb jou te zien, bro. Ik ga lang las uit, dus ik zie zo zien, joh. Ja. Je wordt ons uitgesmeten daar, Yo, White van de kak gedachten, alles is nog nog weggenomen. Maar ja, oké, waar blijft zij nou? Ik blijf nou hier onder, maar die ding is, ik zoek voor Tima, man. We zijn niet waar zijn. Is die man nou weer? En de Wat andere samen? ja, Ja, dat is de een kinderen zit ja, samen. samen geraakt, ja. Ja, de oortje Ja, vader, waar ik kan het niet krijgen. Ik hoor, joh, mijn bro, we zijn Ja, echt helaas sociaal, waar weet je. shit, Maar ik kom echt goed te krijgen. Ja. Dan kan ik in zee trekken, kan ik zo wat zoeken. Oké, ja, dan maak ik dat dus Ja. Oké, we gaan nog wat rijden maken bij Fika, wat is Fika? Ja. Nou, wat is hij? Ja, mijn bro, ja, we zijn, joh, David moet hij. Mijn ma doet gegaan met mijn bro, ja, ik ben nog 14 jaar oud, 14 jaar oud. Nou, maar ja, maar nog even weten. Lach me aan. Maar ook nou, man, te lekker nooit te liever geven. Oké, ja. Ja, Ja, mijn bro. maak het. Ja, wat die ma doet gaan beginnen, man. En drak zien, zeker goed zien, ik kan staan lopen in zeker goed. Ja, man, het moest je meer les van je niet, maar zien, man, op je zeggen tot ziens nou niet meer. Dit is een oma, wat? Wat is het jou? Lekker zo onverwachts. Ja, ik is best nog pizza schoon te maken, maar ik ga gewoon niet tijd aan kan jullie zitten. Ah, oors is hier gewoon, die man oud is, dan is op oors het zo maar niet voor lessen. Nee, kan ik het eiland doen geweest. Kom maar samen met ons met ziek zijn. Ja, dan zie je het steek of koffie. Wie dan oors, wat kom je thuis, ik zit allemaal wat uitgesmeed Ja, ik geworden. was zo klein, ik kan niet meer in tong. Wie zijn dan? Wie zijn jullie misschien wakker of zo Fatima krijgen? Wie is Fatima nou weer? Ja, die lach van creëren, maar wat alles Die lange chie, die lange chie. Fatima. Wie is Fatima nou weer? Zij was jouw Zij was jouw beste Oh, partner. nou weet ik, ja, ik klein hier zo, ja, ja, joh. dat is zo ze lijkt het wie toch aan het met namen. Joh, ik begon net te ponken met mijn community. Hoe kan ik uit van de Wabli Fatima's? Wat is dat van nou weer? Fatima, wat is van? Wat zijn naam? In ons kinderkallen. Wat is Fatima zo van? Stuffles, ja, daar is het, ja. Stuffles. She's living here in Freedom Park, but I just don't know what house means. Can you please give me an address? A name, Fatima Stuffles. Can you hold on please for a minute? Ja, schrijf het af voor, dat is kan bewegen. Thank you very much. Zo, ik heb nog niet misschien koek of thee voor jullie. Cookie, maar... Dankie, maar dit is bij je, dankie. Iets jou bij je tegengaan. Maar smaak je meer van je? Ja, oké, ik was nog 6, 7 jaar die geweest nog met jullie. En ik was strikt ziek, zoals ik nog met jullie Ja, geweest. gewoon ons uitgesmeten daar. Dus ik wilde moest uitrapen, ik moest met mijn man in leven deel. Ik lief was ook niet zo lekker voor mijn haar geweest. En voor mij was het net gangsterisme, mensen doen praten, ik gewoon moest je aanvallen. Toen moet ik weer terug naar mijn pa toe komen. Oké, maar de hele tijd was het lekker geweest. Maar daarna, ik begon mijn zuster drugs te doen. Toen weet ik op bij op je zo blijven. Ik was, ja, gescopt met wat thuis, dus ik nog nooit lekker weet. Ik heb die paar kleren gehouden. Ja, ik heb bij jou hier gekomen. Ik heb gehouden van me. Maar ik heb een keer een verhaal voor het team. Maar ik heb hier.
Joh, gelijk Oosten. Oh, like I'm out. Wat zei Oosten man? Auntie, Ja, Antje Oost moest aan, dus ik zie zo blij man. Ja. Je zet hulle voor ons uit daar. Dat is een aparte Wat hulle jaren. die Breinas uitgesit het en Ja. dis ek sê en kyk waar moet ons ons vandag bevind. Maar Oost is blij voor Oosten te zien man. Hier, Ja, Antje. hier Oosten is Oost komt al lang aan al. Ja, jullie Kan ik maar kan zitten man? man. Ja, dank. Ja, hier. Dank je man, joh. Ja, samen ja. Ja, dat weet ik. Waar zijn mijn broers bij huis? Als het, weet je wat Thijs? Ja, mijn broer kan willen niet We erbij. zijn en ik zie die man juist gaat kijken voor Oosten. Van, ik Misschien ken die Oosten waar- waar we Vir my zijn. adres. Is er niet al wie te zijn zo pad en ik zie hem geweest mijn broer. Joh, weet ik wat zo actie mijn broer. Ik had nog gewoon mijn mind krijgen. Mijn broer zit vergiet Nee, man. likkie man. Mijn broer zit bij zijn brein los. Mijn broer god ze waar. Brein los? Broer hele aan niet mijn broer. Sy ken niet zo mij meer niet. Die missies wat sy vir jou gestuur het was maanden laat. Sy ken niet meer vir jou niet. Ons wit Sy moes ken me man. niet meer. Ah, Oosten man, dat moest Joost moest hier Regina. Ja. Ja, hij was er niet zo meer geweest. Ja, Sinds dat jullie weg geweest het. Ja. Het ik weer baie dinge gegaan. Like say for instance, met Tani wat van mij afgetreken. Ik weet dat iets nog steeds aan mij zien zijn. En die dingen wat ik heb, en die dingen wat gebeur het zien zijn. So, ik voel nog als hartseer want met Tani van mijn ma los van mij ja nee, nie zien zijn zij loop. Maar ook ik heb het dan gekregen wat van mij kan bezig houden. Ja. Zien zijn. Ja. En zo mijn uittalent kan ik baie veel komen. Ja. Baie veel. Ja. So, ik ga maar mijn hart uitteken man. Hello. Is Fatima miskien? Yes, she's inside together. Room. Who are you guys? What are you doing here? Get out of my room. Get out. Get out. Mommy! Mommy, here's some weird people. Mommy, please. No, relax, relax, Don't relax. touch me. Relax, Don't relax. touch me. Mommy, help! Help! Please! Get them out of here! I don't know who they are! Get them out! Please, please, get them out! Get out, please. We're just trying to help. No. I think you must go, please. Go. But she's our friend. I don't know who they are. Was it true that people said you were in an accident? Yes. It was Can you remember anything? I can't remember anything. I'm When you were a completely child? lost. Can you remember when you were a child? No. Who was your friends? I remember a girl and me walking like to the mountainside. But I can't, I'm trying to picture a face. She has such curly hair and we used to play together in the street. Yeah, and You still remember me? It's you. I just don't know what your name is. You feel every time anyway you meet me. I remember there was a joker. He used to always make joke of everyone that come around. Yeah. Picture one of them maybe. Austin, the legendary man. Now I remember you. Yes, the legendary man. We always used to tell us such stories. And you used to think you're like a legend because you have great stories to tell. It's nice seeing you guys. Thanks for coming out and coming to see me. I couldn't remember anything before you came here. I was in a terrible car accident. I was on my way to the airport and then the car just came and bumped into me and I lost my memory. We're looking forward to come see you again, eh? You must. Dankie kasi ken out no. No. Can I get a hug? Oh, I don't think I can hug you, but you can try. Okay, I'll try. I also want to ask, please. Ow. Okay, see you. Hi Fatima. See you again.